over Betty Burgos, protestacties in Frankrijk en de Earcatch app. Goedenavond, welkom bij een nieuwe aflevering van het Jeugdjournaal. Het is sportdag bij de Algemene Middelbare School, beter bekend als AMS. De hele school doet mee aan deze speciale dag die de bedenker eert, Betty Burgos. Maar wie was mevrouw Burgos eigenlijk? Elisabeth Agnes Burgos, beter bekend als Betty Burgos, werd de allereerste vrouwelijke gymleerkracht op de AMS. Zij begon in de jaren 70 als gymleerkracht op de AMS en heeft tot 2000 lichamelijke opvoeding verzorgd. Ze werd gymleerkracht omdat zij sportspelletjes leuk vond om te doen. En zij kwam met het idee 30 jaar geleden om, omdat die derde klasses in het laatste jaar LO hebben, heeft ze gemeend om toch iets sportiefs te doen voor die kinderen. Ze organiseerde samen met meneer Paul Amerali een sporttoernooi waar uitsluitend volleybal gespeeld werd. Het toernooi werd eerst gehouden op Amsterdam, maar door de jaren heen werd het actiever. In 2011 werden zwemmen en voetbal toegevoegd, waardoor dit toernooi gehouden werd in Amos. En daarna en tot heden wordt het gehouden in de Witte Lotus. Het toernooi heet de Team Stellen Exposure Algemene Middelbare School. Ze heeft ook verschillende andere petten opgehad. Zo was ze in het dekanaat, had ze verschillende fondsen opgezet. Dus ze is een hele stoomvoet van de AMS geweest. Helaas kwam mevrouw Burgos te overlijden in 2022. Uit dankbaarheid en haar passie voor sport heet het toernooi vanaf 2023 weer Betty Burgos. Op deze manier wordt mevrouw Burgos herdacht door dit jaarlijks terugkerend evenement op de AMS. Overstroming in Turkije en protestacties in Frankrijk. Deze berichten vandaag in ons kort nieuwsblok. In Frankrijk was het gisteravond erg uit de hand gelopen. Duizenden demonstranten die het niet eens zijn met de plannen van de Franse president Macron gingen de straten op. Er werden auto's in brand gestoken en met vuurwerk gegooid. Eerder deze week mocht je met je 62ste met pensioen. En dan heb je recht op een pensioenuitkering van de overheid. Maar de president heeft dat met 2 jaar verlengd. Hij heeft dit via een omweg gedaan zonder dat erop gestemd hoefde te worden. Hier zijn de demonstranten, vooral ambtenaren, helemaal niet blij mee en protesteren al maanden over de verlenging van de pensioenleeftijd en nu ook omdat er zo op deze wet is gestemd. Eerder protesteerden ook vuilopruimingsdiensten in Parijs door te stoppen met werken. Hierdoor lag de hele stad vol afval. Ook Franse politici zijn niet tevreden met de beslissing van Macron. Uit protest zongen zij het volkslied in het parlement. Maar ondanks alle protesten besloot de Franse president toch door te gaan met zijn besluit. Daarom liep het gisteravond zo uit de hand. De rust is inmiddels weer teruggekeerd in de meeste delen van het land. Vooral in de hoofdstad Parijs was het gisteravond heel erg. Het is niet duidelijk of de demonstranten weer acties zullen voeren. Vijf weken na de heftige aardbevingen zijn er overstromingen in Turkije. Er zijn zeker 10 doden en nog tientallen mensen worden vermist. Sommige mensen die nog aan het bijkomen waren en overnachten in tenten, worden ook zwaar getroffen door de overstromingen. In het zuidoosten van het land werden er 5 mensen uit Syrië gevonden. Op verschillende andere plekken kwamen 4 mensen om het leven. Er worden nog 6 mensen vermist. In Anadolu woonden ook mensen in containers die onderdak hadden gekregen na de aardbeving. 4 mensen die in een van de containers woonden, die zijn op dit moment vermist. Op dit moment is er ook hulp aanwezig die de mensen helpt en overlevenden zoekt.
De gouverneur van Saint-Lieuva waarschuwt nog voor meer overstromingen. Hij roept de mensen op om niet in de kelder of begane grond te verblijven. Een app die vertelt wat er allemaal in een film gebeurt. Blinden en slechtzienden kunnen dankzij de EarCatch app ook genieten van een leuke film. Faria Suleiman is 2 weken in Suriname om de blinde en slechtziende gemeenschap kennis te laten maken met de EarCatch app. Ze doet dit namens Stichting Audiovisuele Toegankelijkheid en werkt samen met de Nationale Stichting Blinden en Slechtzienden. Het is dus nog niet buiten Europa gebruikt of getest. Dat ben ik dus komen doen hier in Suriname. Ik ben de enige Surinamer in het bedrijf, dus ik heb meteen Suriname voorgesteld. Dus de eerste test, de eerste demonstratie die ik ga doen, is bij het Blindencentrum van Suriname. En dat gebeurt volgende week. EarCatch zorgt ervoor dat ook de blinde en slechtziende mensen kunnen genieten van een film en televisie. In de bioscoop of thuis op de bank door middel van audiodescriptie. Audiodescriptie is beeldbeschrijving. Dan is een stem die vertelt wat er in het beeld gebeurt. En dat gebeurt tussen de dialogen. Dus nooit wanneer een karakter in een film aan het praten is, maar altijd wanneer het stil is of wanneer er een actiescène is, dan hoor je dus een stem die zegt: de politieagent rent naar de politiewagen of de dief springt over een hek. Faria laat zien hoe de app werkt. In de bioscoop, zodra de film afspeelt, klik je op play en dan gaat hij luisteren naar het geluid. En de technologie werkt zo dat hij gaat herkennen als het de juiste film is. Ik hou van actiefilms, daar gaat hij! De piloot duwt de stuurknuppel naar voren en het vliegtuig schiet loodrecht naar beneden. Ja, ben je soms een stuntpiloot? Stichting Audiovisuele Toegankelijkheid vindt het belangrijk om kunst, cultuur en media toegankelijk te maken voor mensen met een visuele of auditieve beperking. Een auditieve beperking betekent dat je doof of slechthorend bent. Iemand met een visuele beperking is blind of slechtziend. Ook die mensen verdienen het om naar een leuke film te kunnen kijken. Er gaat een samenwerking met TBL gebeuren. Zij waren heel enthousiast om ook mee te doen. Dus wij gaan een filmavond organiseren, speciaal voor het Blindencentrum, om dus ook naar de bioscoop te kunnen en te kunnen ervaren hoe de app dan werkt bij zo'n film. Faria hoopt dat zoveel mogelijk mensen, vooral kinderen, naar de filmavond voor blinde en slechtziende mensen kunnen komen. Als jij iemand kent die blind of slechtziend is, vertel ze over de app, laat ze het downloaden en neem contact op met het Blindencentrum, want misschien kunnen ze ook meedoen met het filmavondje. En dan hoor je het in je koptelefoon afspelen. En dit was het voor deze aflevering. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet, ga goed om met elkaar. Goedenavond.